Wat is het woord? Het Sranantongo woord, het Sranan woord voor estafette. Cheryl. Ja, nee, actie, sisa Gracia Blanker, nou, een lexicoloog, ane me kortu, maar toch, niet taki, moet actie in, taki, if in alade woord sa aships londorop sa, in a woordboek sa ascrivi. Uno be ma fena woord dati. Dus da, uno sabe na wine, if ina tongo uno be ko broodje de woord to dati uno be ube samus abi estafette. Moet ik aan woord toe. Maar ube pre estafette dat is belangrijk toch? Je doet het. Dus het is belangrijker dan het woord zelf. En we gebruiken gewoon en isap toch uno be tak Sranantongo pre estafette of joule of jompo futu. Oh ja, jompo futu is wel een Sranantongo woord. Maar londi moest long charatiki gudiwan trouwen. Uno be ap woord toe ving. Je loon charatiki ja trouwen. Dus if uno je hebt minanga woord toe voor estafette, want woord toe die fita tongo. Ik ben graag bereid en als jullie dat jarenlang gebruiken, dan wordt hij misschien bij de eerstvolgende als we het woordenboek gaan vernieuwen als. Wanneer, niet als, wanneer. Ja, het is een helskarwei namelijk om een woordenboek te doen en een woordenboek te schrijven en ook om mensen bij elkaar te brengen en houden om om mee te werken aan de correctie, want er moet in het woordenboek nog heel veel gebeuren. Hè? En zo net die alfabetaki, miere wallon nu woord toe, miskreki mi praxeer ai boy. De woord toe dat mi no abete en dan abetakwa woord koluku sa miskriving. Akar wan woord toe, wan makombosje. Marva, je microfoon. Microfoon, Marva. Marva. Terwijl een woord toe makumbosje, zij psanangai. Tak een woord toe dat 4 zij psana in je mofo. Wan makumbosje. Achami, a woord toe chami. Iwa taka woord toe baka ina kontring voor a her kontring. Abaku, oh, dat mi moest in een context. Mi grabo. Nee, ano giyo, majalji des wasai lukai aan. Mi hoop mi kan vinden, maar mo kon Joost mo kon tapa woord estafette, wat mi loba woord. Oké, dus da go. Ja nee, maar dat wasabi sang sayu denki taki kan de wan woord to estafette. Want kan de soms maar abo woord to bagay maar uno sabi mi oputa kwantus maka skrif kwantus santa pu Facebook taki so de etaking maar a woord to gebruiken a jaren is boom voor omdat we allemaal as doing lockdown. So de estafette begwanga langa. Maar dat je wat kasani na tratongo. Sami denk ik die actie mi voor a woord to estafette da mi pote in mi ede. Dan mi go denki sana estafette sa epsana nga nomas a woord to estafette no bestaan ete na Sranan. Mi actie ovusma bigisma smana nga jaar mi actie de sana estafette. Desma tak estafette a woord to no de. Maar die actie van fa u kan char a woord to estafette Sranan fasi dan mi go broko mi ede. Mi no broko mi ede tumsi. Mi meka don dan go sribi. Mi ap momenti te me sribi. Te mi yeve wa wortu. Da a wortu bigi lolo in mi ede. Dan mi me go broko a wortu in chimpisi. In chimoni me broka moni. Me broko a wortu. So lazy. One thing.
me kies wat woord in mi ede. Dan samen doen, dan me actie want toesma, mi ab wan team groepu, temi fen wat woord, dan me actie want team groepu voor een 5 en een woord. Me actie sma, ano soso sma sa geboren na in tata, in Sranan, me actie sma, die geboren na in tata toe. Fa, you efena woord, je graba woord. So lees des mij tak fa, mine grabing, terwijl tak me grabing. Oké, de IG ten voor godenki. Voor godenk mogen varen. A woord toe, estafette. Ik kan godenk, walo soort san, want sa epsa na wa estafette. Je tek wan tichi, dat je lontja en die wan trasma, dat trasma lontja en go na a trasma. So boei ab fosma i ab fanodu voor playa estafette if you want kare estafette. En sana wa estafette. Dat was strelong. Maar estafette na was strelong. Maar ano was so strelong. Ina strelong, i moest abwan sani voor die abra. Wan tiki. Wat i abwan tiki. Maar atiki na moest nati. A moest de, if alle efadon atiki en nati, unat voor u. U grap niet ete? So boom. Ik heb een tiki van nodig, ik heb kostma van nodig. Ik kan go denken, wat een soort woord toe. If me tegen om een woord toe. Me denk, hoe kan estafette in Sranan fasi. Zodat alles maar, sap teeltak, estafette of een kaba woord in Sranan fasi. Alles maar moest sap. Van hey, na een plein na fotichi. Lek fai ap jompo futu. Alas ma sap sana jompo futu. Alas ma sap sana tiki pau. Alas ma sap sana elle. Inaf go verteer dus ma weer playa elle. Gracia. Boko na you. Misschien van tu woord tu jase. Die mi broko. De woord to lie. Jitiki. Je tek aftichi, je ji atiki. Moka want to woord to die miscrivi, sami denk dat hij kon ina passie voor estafette. Mi go luku metitu. Wan meti na wan dia alone. Wan dia alone. A dia alone, buntranga. A dia abwan boskopu ine edesa amuscha. So if you bigi luku, a tiki, a dia di elong, nangawan stray. Huh? A dia. So mi bigi nanga delay. Jitiki. Dia footlong. Dia tiki Dia footlong. Walos het woord toe. Dia strelong. Dia tiki long. Change dia tiki. Nou tiki dia. Change dia tiki. Tiki strelong. Straight tiki long. Dia fufu. Cheryl Robert type. Ja, ga door. Wat zei je? Nee, ga door. Weer actie. Dia fufu. Lontiki feti, lontiki strei, esta futu, esta fatu, esta feti. Esta tichi, drei tichi long, walo woord to de, maar a juiste woord to ete, minoma fene. Mi kan tak jitiki, of tiki strei long, da e komt in crossbay, maar a woord to fu, sorry, maar sana estafette. Die tiki. Tiki strelong. Dialong. Dia tiki long. Mooi woord toe. Maar. Dia tiki long klinkt natuurlijk wel mooi, maar als een negro mooi woord. Nee, want op die actie quasi korendijk ook toe. Ategi mi na strelo na tiki. Maar a estafette sabe hori
de afgelopen moe. Dat no ben go na tiki, dat no ben de was sport nas ma be singi, tas wak basingi, ay langa tiki ja tras waf singi. Dus Maar dan ook toe een soort strelong als je praat met sma, toch? Ja. je praat. Je lange tiki dat estafette is gewoon een stokje overgeven. Ja, het stokje overgeven. Het stokje overgeven. Maar voor je naar die dan tekabra long. Dat misschien ja zo toe. Oh, oké. Misschien alle de wanda misschien tekabra long. Ja. Ik denk dat Broko de Tumsi verwoord toe die uno abi want Teeta kan woord toe, je moest maar 4 ook toe van, je Sranantongo. En dan moet je van vreemd die tongo. Maar zo lees je, moest proberen voor vertaal à la woord toe. Neka woord toe, die estafette, sap sanenkba. Dus even go su contra woord toe vinden, we kies mankeri. Nou ja, daar ben ik niet zo mee eens hoor. Unaftjes mankeri, Fabi. Want luku walo nyonyo sanep sa ina maatschappij nieuw woord to eko nieuw saneko ina Sranantongo de woord dat no de so boom boom if u go denk van hey fa je kaaf zo was dan ino egi tongo dan gaat dat je op a tongo boven en amore. Dat is zo. Dat me agree na you hè. Maar mi taki o kisman keri me no dat o kisman keri asana suku wan woord toe dat i kan libinangeng. Ja. En alle de woorden die we denken over estafette, ik denk dat we moest weer en dat om zich voor naar een woord toe dat die usap sana wa estafette die jiwan tichi je abraditi je sabi is een ik kan estafutu toe wat je loon naar een futu je loon toch altijd je loon naar een futu. Dus ik kan kare estafetti, estafatu, estafayakare. Je kare, je chafutu. Chatiki futu. Ja. Nu sitaki apasi langa ete en kan de ano de van dus revu vene. Maar dat na mooi zijn voor Sranantongo. Sranantongo je tak van mop voor een ditiviri. En dat na sameyere ja so bakataki. You know, man pot wang abap tatatongo woord tu jada ye aba Sranantongo woord tu aneroko so Sranantongo na wantongo di we firi fu a firi de woord tu ekong. Dat nou mooi sani. Ik wilde eigenlijk nog op Krofaya terugkomen. Over het woorden maken. Ik vind dat ze heel mooie woorden maakt. Ik zie het wel eens als ik bij mijn dochter ben, dan kijk ik stiekem naar Facebook. Maar als je woorden maakt, moet je wel zorgen dat je moet wel gedegen onderzoek doen. Weet je, de Belgen die spreken heel goed Nederlands. En die hebben hele oude woorden nog van het Sranantongo, van het Nederlands. En als je van die woorden uitgaat, dan kan je veel makkelijker, dan kom je veel dichter bij het woord, het Sranantongo woord. Omdat de Vlamingen, dus de Belgen, die spreken zo mooi, zo dicht bij het Surinaams, het echte Surinaams. Hè? Weet je, we zeggen nodig hebben, van nodu. Je hebt iets van nodig, zeggen de Belgen nog steeds. Van nodu. Ja. Hè? Weet je, en als je dan even naar het Vlaams gaat kijken en dan een Sranantongo woord eraan koppelt. Maar je moet wel even kijken of de klank die je gaat gebruiken met die oe, de i, dat die ook heel veel, want we hebben heel veel oe en i hè, in het Sranang. Je moet wel goed luisteren, goed de klanken gaan gebruiken. Dus estafette, estafettu, estafetti, weet je, dus dat je geen ander woord voor estafette bedenken alsjeblieft. En mevrouw Van den Berg, dokter Van den Berg, Margot Van den Berg, die heeft gedegen onderzoek gedaan naar het Sranantongo van vroeger, haar proefschrift.
dat is eigenlijk iets voor uw bibliotheek op de ambassade. Het Early Sranan. Daar zou iedereen eigenlijk ook in moeten kijken van hoe is het Sranantongo eigenlijk ontstaan? Hij houdt het als voor. Ja, heel mooi. Heel mooi. En dus gedegen onderzoek doen. Als je dat woord gaat zoeken, kijk even of het wel binnen het klanksysteem van het Sranantongo past. En zoals mofo pani, dat vind ik zo'n prachtig woord. Dankjewel, Marva.